Ik ben klaar voor. Ja! Wij hebben hier een hutriederij op houtjes, spekriederij. Zodat ze dat dan in vroegere jaren, misschien nog 20, 30 jaar in de jaarmoedige tijd hadden. En als ze zo'n ziede spek woonden, nou, dat was wat een heel inkomen van de hele winter voor zo. En daar woonden we wel verstreden, hè. Toen heb ik weer van de oor gekregen, even snel even onder de boom en ik zoek erop voort. Nou, op zich ging het dan wel, maar ze lutsen me steeds weer naar binnen die eieren, want die winnen krom. Dus de scherpe giet ging wel, maar hartstikke krom en dan houdt het op nou. Ik zat heel eerlijk steeds wat het gong is. Ik wist wel dat het wie, maar ik zit juist even in een plaatselijke kroeg. En toen zie ik maar mijn grote wafel van als er een op een houtjes van me heeft, dan doe ik me mooi. Dus vanmorgen om 10 uur stonden er op even voor de deur, maar de houtjes en toen koek het oors. Dus maar het voelt vies, moet ik zeggen. Kapot. Nou ja, ik heb de houtseizoen en liefst tenen zitten net volgevoerd meer in. Wordt straks onderbond. En ja, we moeten de kosten 3-3, want nooit een keer onderuit. Maar nou, de hele finale hellen. Op zich gaat het naar deze rek. Zo, eerst een zwet voor je. Ja. 3 keer van Rieden. Hij hield net cadeaugarm. Nee, maar het is prachtig mooi. Geweldig. Het scheelde van mij ook maar een liedsteekje, maar we hebben winnen kennen. Ja. Dankjewel. En nu zal ik het spek maar verdelen, want ik ben slachter en ik heb zelf niks van het spek nog. Dus we snijden een stukje, we moeten maar uitdelen, dacht ik. Ja.